Een ambtenaar van de gemeente Zuidwest-Friesland wordt vervolgen voor fraude. De ambtenaar zou een contract vervalsen hebben voor het nijbouwplan Haukepoort in Snits. In het contract van de gemeente stie een oorbedrag als in dat van de oornimmer. Er binnen nog genoeg kaarten voor de live-registratie van de kampioenswedstrijd van Cambuur. Zo'n 2500 mensen kunnen juni in het stadion op een groot scherm naar de wedstrijd zien. Er binnen op dit stuit zo'n 500 kaarten verkocht. Er komt onvullend onderzoek naar de winning van extra gas onder de Waadzee. De Waadvereniging had het onvregen. De vereniging vindt dat het onderzoek van de NAM net goed genoeg is. Als uit het nieuwe onderzoek blijkt dat de zeeboeien meer naar onderen giet als afpraat, dan volg je de mogelijk maatregels. Een bijzonder transport in Ljouwert van de Moon. Een F-16 die het oer de diek onderwijs is naar het centrum van de stad. Het vliegtuig is onderdeel van het Bevrijdingsfestival van Snijn. De feestje wil in de toekomst vaker geerwerkje met het Bevrijdingsfestival. Joen en vannacht restig waar met opklarings. Letten neemt de bewolking ta en in de kans op rein. Morgen een soort bewolking en zo'n 12 graden. Er valt dan mogelijk ook wat rein.